GGD wil jongeren overhalen om toch alsnog de HPV-prik te halen. Nu is die prik nog gratis, maar straks wordt het een peperdure grap. En verder in deze Zeeland nu. Jongeren in actie voor Giro 555. En nieuwe regels voor zeegroenten snijden. Goedenavond, grijp je kans. Nu kan het nog, want straks kost het je handenvol geld. In Goes is de nieuwe vaccinatieronde begonnen tegen het HPV-virus. Het gaat om een inhaalslag, want de GGD Zeeland die roept iedereen op tussen de 19 en de 27 jaar die de prik nog niet heeft gehad, om alsnog te komen. Het HPV-virus kun je krijgen door seksueel contact, maar ook op andere manieren. En het kan serieuze gevolgen hebben. Je kan het niet alleen via seksueel contact krijgen, maar ook via handen, mond, huid, vingers. Dus vrijwel iedereen loopt het wel een keer op in zijn leven. Maar normaal gesproken lost het lichaam het vanzelf op, maar niet altijd. In sommige gevallen kan HPV namelijk kanker veroorzaken. Dus daarom deze campagne. Daarom hebben in Zeeland ruim 26.000 jongvolwassenen een uitnodiging ontvangen. In die leeftijdscategorie van 19 tot 27 jaar is ongeveer de helft van de vrouwen al op jongere leeftijd gevaccineerd. De GGD Zeeland hoopt dat de vrouwen die dat nog niet gedaan hebben, dat nu alsnog gaan doen. En dat lijkt te werken. Ik heb me in het verleden een keertje geweigerd, omdat het toen nog niet genoeg bekend was, vond ik. En toen was ik ook heel vaak ziek in het verleden, nu wat minder en je kan wel beter goed beschermd zijn. Dus eerder had je twijfels, die twijfels zijn nu weg en daarom ga je nu vol overgave voor de prik. Precies, dat klopt. Ja. Wat zijn de bijwerkingen en hoe groot is de kans daarop? We weten dat het een zeer effectief vaccin is en met zeer weinig bijwerkingen. De bijwerkingen die er zijn lossen veelal binnen 3 dagen op. Roodheid van de arm, 1 dagje moe, inderdaad een gezwollen plek, een wat pijnlijke plek. Dat zijn de bijwerkingen die voorkomen. Lange tijd werd gedacht dat alleen vrouwen door het virus kanker kunnen krijgen, maar uit onderzoek blijkt dat het ook mannen kan overkomen. Daarom worden die nu ook voor het eerst in Nederland opgeroepen voor een HPV-vaccin. Waarom heb je het gedaan? Ja, ik heb zo'n foldertje zat erbij bij die uitnodiging en dan wordt verteld, ja, als je dan wat seks hebt of intieme plekken aanraakt, dat het heel makkelijk over kan springen, zeg maar. En als je dan een vaccin neemt, is het 95% afname van dat je dan HPV krijgt, dus was wel een goede overweging. En op deze eerste vaccinatiedag wordt de ene na de andere vaccinatie in de arm gezet. En de GGD die roept ook iedereen die nog twijfelt op om ook wel degelijk te komen. Want anders ben je een dief van je eigen portemonnee volgens de GGD Zeeland. Dit is echt het jaar waarin je het beste kan doen, omdat het dus nu gratis wordt aangeboden. En wij zijn daar heel blij mee. Als je het zelf zou moeten bekostigen, als je het toch later wil, dan betaal je €155 per stuk. En je moet er 2 hebben. Grijp je kans is de boodschap. Grijp je kans, ja, grijp je kans, zeker. Ja. Heb je nog een boodschap voor mensen die zitten te twijfelen om wel of niet te gaan? Ja, als je het niet voor jezelf doet, dan voor een ander. Je beschermt ook je anderen ermee, dus... Verzekeraars willen dat je je vanaf 2025 kunt verzekeren tegen de gevolgen van een grote overstroming. Dat kan nu nog niet, want nu zijn mensen aangewezen op compensatie door de overheid. Maar volgens het Verbond van Verzekeraars werkt dat erg traag en dat moet anders. Zo weten mensen die zijn getroffen door de watersnood in Limburg 2 jaar geleden soms nog steeds niet waar ze aan toe zijn. Als er echt een grote overstroming komt, kunnen verzekeraars niet alleen alle schade gaan vergoeden uit de premies, zeggen ze. Omdat het dan vaak om enorme bedragen zal gaan, zou de overheid ook mee moeten betalen. Het is Valentijnsdag en dus kun je op verschillende middelbare scholen je geheime liefde verrassen. Hier bij Nealenia in Middelburg kun je anoniem een zakje snoep geven. Senna, vertel, wat heb jij gekregen? 3 zakjes met snoep. Ja, leuk. Of raar, ik weet het niet. Sommige kinderen hadden geen aanbieders, maar dat was niet erg. Maakt ook niet echt uit. Wat vind je eigenlijk van Valentijnsdag? Ja, niet echt te bijzonder. Het is gewoon een dag. En de opbrengst gaat ook nog eens naar Giro 555. Hoeveel heeft deze actie opgebracht? €370. Hoeveel snoepzakjes hebben jullie uiteindelijk verkocht? 370 voor 50 cent per stuk.
En uiteindelijk heeft de school dan besloten om het geld te verdubbelen. Ben je er blij mee? Zeker, het is fijn om te kunnen helpen. Wie zeegroenten wil snijden in de gebieden rond de Oosterschelde kan vanaf vandaag weer een vergunning aanvragen. Er zijn net als vorig jaar een kleine 300 vergunningen om te verdelen. Er zijn wel nieuwe regels. Laat ik beginnen te zeggen dat we echt deze traditie willen behouden. En om te behouden moeten we wat wijzigingen doorbrengen. Een van de nieuwe regels is dat je niet meer op 1 aangewezen plek, maar op 6 plekken langs de Oosterschelde mag snijden. Je moet per keer reserveren en je mag dan maar 1 kilo zeegroente meenemen. Ook mag er pas later in het seizoen gesneden worden. En waarom moet dat? Ja, omdat de natuur in Zeeland onder druk staat. Vogelsoorten hebben het lastig en daar moeten we wel oog voor hebben. De vraag is natuurlijk hoe de provincie gaat controleren of de groentesnijders zich wel aan de regels houden. Nou, we hebben daar BOA's voor. Mensen die echt in het gebied zijn om toe te zien of er volgens de regels gehandeld wordt. En met het digitaal reserveringssysteem wordt dat ook wat makkelijker. Mensen geven dan van tevoren aan, nou op dat moment ga ik in dat gebied snijden. Dan kan er ook meegekeken worden. Mensen kunnen tot 24 februari een zeegroentevergunning aanvragen. En al eerder is besloten dat een aantal plekken voor zeegroentesnijders de komende jaren dat die plekken worden geschrapt om de natuur te beschermen. Dit jaar kunnen vergunninghouders daarom niet meer terecht bij de Oesterput op Noord-Beveland. Er komen in de toekomst dan wel weer andere gebieden voor in de plaats. Een drijvende gasopslag in de haven van Terneuzen gaat er op korte termijn niet komen. Volgens kandidaat GasUnie is de bouw van zo'n zogenoemde LNG-terminal voor vloeibaar aardgas technisch en commercieel niet haalbaar in de Zeeuwse haven. In de terminals zou vloeibaar gas kunnen worden omgezet in aardgas, nodig om niet afhankelijk te zijn van Russisch gas. Er wordt nu gekeken naar mogelijke terminals op de Maasvlakte en in Groningen. Ruim 500 hectare aan beschermde natuur wordt in Zeeland verstoord door mountainbikers, blijkt uit onderzoek van regionale omroepen. Zeeuwse boswachters zien het in de praktijk. Je merkt gewoon dat naast die paden dat er niks broedt, geen damhert zit, een muisje niet zit, egeltjes zitten er niet. Dus dat zie je wel degelijk. Al komt dat zeker niet alleen door mountainbikers. Ik denk dat alle menselijke activiteiten die in het natuurgebied plaatsvinden, dat die verstoring geven. Dus of het nou een mountainbiker is, of een boswachter, of een wandelaar met zijn hond of hardloper. Alles geeft verstoring, dus ook mountainbikers. Uiteindelijk gaat het er vooral om hoe mensen zich gedragen. Iemand in zijn eentje zal niet zo heel veel verstoren, maar heb je echt een groep jongeren die hier een vrijgezellenfeestje op de mountainbike gaat houden, ja, dan heb je veel meer verstoring. Dijkgraaf Twan Poppelaars van het Zeeuwse waterschap Scheldestromen heeft vandaag het startschot gegeven voor de campagne voor de waterschapsverkiezingen in Zeeland. En dat deed hij door in gesprek te gaan met een aantal jonge kiezers die dit jaar voor het eerst mogen stemmen. De waterschapsverkiezingen zijn op 15 maart dan tegelijkertijd met de verkiezingen voor provinciale staten. En er hebben zich 12 partijen gemeld die meedoen aan de waterschapsverkiezingen in Zeeland. 2 jaar geleden kreeg Vanessa Spaanderman uit Vlissingen de diagnose MS. Ze was toen 21 jaar. Over wat dat betekent maakte ze als afstudeerproject voor haar opleiding journalistiek de documentaire met de titel Nes met MS. Mijn naam is Vanessa en ik heb MS. 2 jaar na haar diagnose MS is er nu de documentaire. In het begin dacht ik echt, nou, ik sta er hier helemaal alleen voor. Ik ken helemaal niemand die dit heeft. En zeker niet van mijn leeftijd. En ja, met deze docu hoop ik eigenlijk ook aan een beetje mijn doelgroep te laten zien van, hé, je bent echt niet alleen. Door de neurologische ziekte heeft ze regelmatig last van tintelingen, duizeligheid en vergeetachtigheid. En vooral veel vermoeidheid. Het zijn allemaal kleine dingetjes, maar ja, je voelt je er snel toch dat je denkt van, oh ja, ik ben wel ziek. In de documentaire voert ze openhartige gesprekken over haar ziekte. Ik heb vaak het idee dat ik te min ben voor een vriendschap of zo. Omdat ik dan denk van, ja, dan heb je die meid weer. Dan komt ze weer dat ze zegt dat ze moe is of dat ze weer niet kan. Nee, dat beeld heb ik helemaal niet van je. En dat je een keer moe bent, dat heeft voor mij niet automatisch te maken met dat je ziek bent. Ik vind dat echt wel heel mooi of zo om te horen. Want ik heb af en toe echt het gevoel alsof ik echt een last ben of zo.
Nee, helemaal niet. Oh, wow. Dat vind ik wel echt mooi om dat dan te zien. En dat zij dan echt alles wat ik aan het bedenken ben in mijn hoofd van... oh, ik ben te veel voor een vriendschap of ik ben echt een last of zo. Dat dat dus eigenlijk allemaal niet waar is. Maar maak jij je zorgen om mijn toekomst? Ja, ik zou een slechte ouder wezen als ik dat niet zou doen. Je wilt toch allemaal dat je kind en jezelf ook gewoon normaal in het leven goed komt. Het gekke is, ik heb er eigenlijk nog nooit zo open over gesproken met ze. Om te kijken hoe het met mij gaat in mijn hoofd moet ik nu eerst een MRI-scan laten maken. Vanessa laat haar ziekte van alle kanten zien. Met uiteindelijk één belangrijke boodschap. Tuurlijk is het niet leuk, maar dat je toch moet proberen de kracht eruit te halen van... oké, je hebt misschien wel iets, maar doe je ding en laat je er niet door weerhouden. Ondanks dat ik ziek ben, leef ik wel tot het uiterste. Mijn ziekte bepaalt niet hoe ik leef. En de documentaire Nes met MS is te zien op YouTube. En een link vind je dan op onze website omroepzeeland.nl en op onze app. Ja, je zou bijna zeggen dat de lente er echt aan zit te komen met een zonnetje en temperaturen die vandaag in Zeeland de 12 graden aantikten op sommige plekken. En morgen kunnen we dan nog eventjes van de zon genieten met temperaturen die opnieuw hoog oplopen. Maar donderdag dreigt het om te slaan, koude, regen en ook windstoten. En op onze site en in de app praten we op deze Valentijnsdag met de Soeburgse Annette uit Boer Zoekt Vrouw, nog steeds smoorverliefd op haar Hans. En ik ben ontzettend gelukkig met hem. En ik zei van de week nog, we moeten echt samen 100 worden. We hebben nog zoveel tijd te gaan. Ja, en of ze dan ook echt uiteindelijk gaan samenwonen, dat vindt u op onze web en op onze app. En tot zover deze Zeeland Nu. Ik wens u nog een fijne dinsdagavond en graag tot morgen.